Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 6 juni. Een 24-jarige Vlissinger is aangehouden nadat er gisteravond schoten zijn gehoord in Middelburg. Dat laat de politie weten. De melding kwam rond 21:15 gisteravond binnen dat er bij de Poelendalensingel knallen waren gehoord. Er is niemand gewond geraakt. De politie onderzoekt nog of er daadwerkelijk is geschoten en nam deze scooter in beslag. De verdachte zit nog vast. Een wijkcentrum voor de Molukse gemeenschap in Middelburg. Jaar in, jaar uit vragen ze ernaar, maar tot nu toe nog zonder succes. We hebben geen onderkomen, we zijn dakloos. We hebben heel veel activiteiten die we kunnen organiseren van het hele jaar door. Maar waar gebeurt het dan nu? Op straat, in tenten, op het grasveldje, achter de kerk. De Molukkers wonen bij elkaar in de wijk en organiseren ieder jaar een aantal feesten en evenementen, waaronder deze jaarlijkse motorrit. Maar denk bijvoorbeeld ook eens aan begrafenissen. Die zijn massaal. Die begrafenissen die zijn massaal. Er komen mensen van heinde en verre, die komen hier naar Middelburg, maar we kunnen ze geen plek bieden. Dat doet pijn, dat is niet onze cultuur. Wij willen ze fatsoenlijk kunnen ontvangen. Maar de gemeente Middelburg wil niet meewerken aan een wijkcentrum voor één specifieke doelgroep. Volgens de verantwoordelijk wethouder staat dat haaks op het beleid. Oneerlijk, zeggen de Molukkers. We hebben ongeveer 70 gemeenten in Nederland en overal kan het. Zelfs in Vlissingen. Behalve hier. Behalve in Middelburg. Vanaf 15 juni heeft Middelburg een nieuwe wethouder en een nieuw college. Wat betekent dat zij opnieuw zullen vragen voor een eigen wijkcentrum. De havendagen in Tholen zijn in volle gang. Normaal gesproken zijn die al goed voor volle kades en drukke straten, maar dit jaar is er nog meer aan de hand. De stad viert 660 jaar stadsrechten en combineert het evenement met de Vestingstedendag. Alles staat in het teken van historie, ambachten tot het middeleeuwse, dus historiebreed. Zo waren er ook schepen te zien, optredens in de feesttent en vele marktkraampjes. Rond de 35.000 bezoekers mogen we wel verwachten vandaag. En die bezoekers, die vermaken zich wel. Het is een mooi evenement, heel veel te doen. Vooral alle oude klederdracht uit Zeeland die voorbij komt. Nou ja, fantastisch. Ja, gelukkig is het nog droog. En ja, ze hebben het heel mooi in elkaar gezet. En ik ben zelf gekleed als een burgemeester rond 1900. De vrolijkheid van de mensen en het aankleden. Ze hebben hier alles aan gedaan om er een echt feest van te maken. En dat is aardig gelukt, dacht ik. Voor de organisatie was het dan ook een geslaagde dag. Je kan proeven, je kan ruiken, je kan zien, je kan beleven. Je komt gewoon ogen en oren tekort. Liefhebbers van alles wat oud is en op twee wielen rijdt, moesten vandaag in Wemeldingen zijn. Daar werd de 30e editie van de Classic Races verreden. Hoewel het officieel geen wedstrijd is, maar meer een kans om op een gesloten circuit rondjes te rijden met oude en bejaarde motoren. Ja, de gezelligheid, niet zoveel mensen. Je kan gewoon het rennerskwartier komen. Het is alles bij elkaar, ja. Het is kleinschalig. Het is geweldig, ja. Ik heb ook nog een paar oude motoren staan. Waarom rijdt u niet zelf mee als u zelf nog wat oude motoren heeft staan? Nou, dat lijkt me geen goed plan. Nee, ik ben mijn wilde haren wat dat betreft een beetje kwijt. Letterlijk en figuurlijk. Ja, letterlijk en figuurlijk. En waar het voor de organisaties op de dag zelf vaak alle hens aan dek is dat voor mede-organisator Bram van het Leven niet het geval. U bent hier een heel jaar mee bezig om dit voor te bereiden. Wat is uw functie vandaag? Fulltime genieter. We zijn er gewoon klaar voor en we doen het. Kijk, dus al die andere organisatoren van andere evenementen die het juist op de dag van het evenement het drukst hebben, die doen iets fout. Ja, denk het. ...165 deelnemers in het water bij het hoofdnummer van de 8e editie van de triathlon Terneuzen. En die deelnemers wachten eerst een kilometer zwemmen in het open water van de Ooteense Kreek. En hier komt de leider in de wedstrijd als eerste uit het water, Rens de Ridder uit Arnhemuiden. Pakt zijn fiets om 40 kilometer te gaan fietsen en die wissels, dat maakt natuurlijk de triathlon zo bijzonder.
Want je moet je krachten verdelen, weet de ridder die vorig jaar en het jaar daarvoor tweede werd. Maar nu weg lijkt naar de overwinning. Al ruim een minuut voorsprong hier als hij zich opmaakt voor het laatste, maar zwaarste gedeelte. Want achter de ridder is het wel spannend. Hier 2 Belgen nog op plek 2 en 3. Arne de Sutter en Stijn Flamé, maar zij zullen het uiteindelijk niet halen. Toch last van vermoeide benen. De ridder, die haalt het wel. Hij wint voor het eerst de triathlon van Terneuzen. Na 2 keer een tweede plaats en 1 keer een derde. Ik heb een paar keer achterom gekeken, want dan zag ik eigenlijk niemand aankomen. Daar heb ik de tweede ronde best nog wel wat rustiger aan kunnen doen. Zodat ik frisse benen had voor het lopen. En met het lopen een mooi tempo kunnen houden. De Belgen worden ingerekend in de strijd om plek 2 en 3. Want hier is het Timo de Hond, geboren in Zeeuws-Vlaanderen, die de tweede plek pakt. Hij eindigt voor Vlissinger Mike Suurmond. Ochtendrood, water in de sloot. En dat was ook vandaag een keer zo. Lang duurde de opklaring ook niet. De bewolking nam het helemaal over. En er kwam gaandeweg de ochtend en zeker 's middag ook overal af en toe regen bij. De wind ging daarin mee. Die werd windkracht 4 tot 6 uit het zuiden. En vanavond en vannacht komt er nog iets bij. Want dan is er aan zee regelmatig windkracht 7. De wind draait naar het zuidwesten en het geeft enkele opklaringen, maar ook nog een paar verspreid voorkomende buien. Morgen is er 's ochtends misschien nog een enkele bui en dan vooral wat inwaarts, maar dat zijn er niet veel en er komen brede opklaringen en dus een paar mooie zonnige perioden. Maximumtemperatuur morgenmiddag circa 19 graden en dan een matige tot vrij krachtige zuidwestenwind. En na dit weekend dan beginnen we maandag met droog weer, met af en toe zon, maar later komt er wat regen bij. Dinsdag en woensdag zijn 2 typisch wisselvallige voorjaarsdagen. Het is dan ook een beetje aan de koele kant, met middagtemperaturen rond 18 graden. Dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.